jouw plek. Tum, tum, tum. Ga vooral lekker zitten waar je wil. Als je wat te drinken hebt, take it because it's your stage as well. Zie je? 80% Nederlands, 20% Engels. Ja, zoals ik hou me aan de regels. Ja. Oh, ik gebruikte dus wel een attribuut. Oh nee, mijn mond. Mog. Ja, ik zeg jullie heel eerlijk. Hè. Stiekem wil ik eigenlijk, hoe noem je zo iemand? Oh, cabaretier worden. Ik ben er bijna voor afgekeurd. Maar volgend jaar word ik 40 en dan ga ik het gewoon mezelf cadeau doen. Ga ik tegen iedereen zeggen, ik word 40 en jullie mogen... Oké, ik ken jullie niet. Maar de mensen die ik ga uitnodigen, die mogen komen en die mogen zien hoe ik mezelf helemaal afmaak. Ja, ik denk, want jullie denken eigenlijk heel de tijd hebben wij... Ik ben heel de tijd tegen jullie aan het kletsen, maar jullie weten eigenlijk niet wie ik ben. Ik ben dus Aureliana. Sommige mensen noemen me ook wel Aux. Aux is een beetje mijn artiestennaam. Als ik zing, als ik doe alsof ik kan rappen en zo. Ik kan niet rappen, zeg ik heel eerlijk. Maar ik doe wel altijd alsof. En hosten. En daarnaast ben ik sieraden maken. Maar het allerleukste wat ik ben, ja, is echt allerleukste, moeder. Ik zeg eerlijk, toen ik moeder werd, dacht ik, F de rest. Ja, oké. Zie je, ik heb toch een beetje cabaretier met jullie gedaan. Maar het gaat natuurlijk nog steeds niet om mij, want ik moet twee fantastische slammers moet ik vertellen dat ze misschien geselecteerd kunnen worden, maar dat is niet waar. Dat heb ik net van geleerd. Misschien, je weet het niet. Maar twee anderen, ja, die gaan dus door. Weet u nog wat ze gaan doen? De ene gaat hier staan. Rokketikketikketikketikta. Tikketikketikketikketikta. En dan wordt een hele battle hier. Het liefst hoop ik dat ze gewoon zeggen, weet je wat, ik ga breakdansen. Maar dat mag niet worden gedisqualificeerd. Jij? Zie je? Let's go. Oké, mag ik geruffelen, want dit is dus het moment. Even serieus. Twee slammers ga ik nu opnoemen. Deze twee slammers, die hebben het niet tot de finale gered. Maar ze hebben het tot deze gered en ze zijn sowieso fantastisch. Mag ik een applaus voor? Eliane! Dank u wel. We gaan zeker heel veel nog van jou zien, hè? Want je hebt veel te vertellen. Dat is wat ik je al zei. Je hebt veel te vertellen. En ik ben benieuwd naar die cavia's. Ik hoop dat het geen ratten trouwens heb ik echt. Let's do this. Maar cavia's. Ja, maakt eigenlijk ook niet uit. Oké. De volgende. Ja, waar zitten we allemaal? Oké. Mag ik weer geruffel? Ik voel dat. Mag ik een applaus voor Thomas? Oké. Fantastisch gedaan. En ik ben benieuwd naar je beelden de kunst dus. Ga je dat ook online gooien? Voor een boek. Een boek. Het is een boek. Met woorden. Doe maar eventjes ongecharineerd reclame. This is your moment. Maar we gaan het zeker volgen. Ik vind het echt leuk. Hartstikke tof. Dankjewel. Ja, slammers, jullie weten het, hè? Het is jullie beurt. Oké, deze twee die komen dus zometeen naar voren. En wat de bedoeling is. 7 minuten krijgen ze in totaal om hier zo hun eigen slam met ons te delen. Nou, het gaat heen en weer, heen en weer. Maar wat het allerbelangrijkste is, is dat ze ongeveer moeten inschatten van... Oké, ik heb 7 minuten samen. Dus dat betekent, je mag die 3,5 minuut in één keer ongeveer opmaken. En dat die andere dan ook 3,5 heeft. Maar het mag ook zijn, slammer 1 die doet 2 minuten. Pak slammer 2 die doet weer 2 of 3 minuten. En zo gaan we vice versa door. Als slammer 1 begint, eindig no matter what slammer 2. Dus dat betekent ook, dus als slammer 1... En die gaat maar door... Dat is echt tot het hoogste. Dan moeten we even kijken hoe we dat gaan oplossen. Want slammer 2 moet uiteindelijk wel gaan eindigen. Stel dat aan het einde is er dus een gelijke stand. We hebben even fiches ontvangen. Dan betekent dat dat onze stemadviseur moet gaan vertellen wie dan de winnaar is. Voor nu, Julian, Anna, komt ie maar. Voor u? Ja, dat is wel lastig.
En één voor u. Ik had een muntje. Ja,